Het weer daar rond de nacht, maar ik van de morgen met tijden poer min warme stevige buien. En aan het begin van de middag weer ik nog een aantal stevige buien. En dan moest het orenpad nog komen. Ja, en dan ga je het door een jestig waartype, compleet jest. Dat zult morgen ik dan wel zijn, waar zie ik nog. Daarna knapt het wat op. Het waren op mijn richtje. Wel, joen en vannacht een aantal buien. Vooral joen nog, pittige buien. Men kon ze op tongen, men kon ze op hagel en wind zitten. En de wind in het kustenwaardgebied, het ontstwarmig, krijgt zo'n 8 uit het zuidwesten mooi. Kunnen samen vlagen bij van Jochem bij zitten. Om even nooit te gaan hoe roeg het wordt. En dan letterjoen en vannacht misschien nog een enkele bui. Maar via dus toch aardig droeg opklarings. Een temperatuur om het bij de 11 graden heen. En de wind die houdt hem ik wat meer deel. Uit de zuidelijke richting naar het zuidwest. Die wordt matig en krachtig partijen hut in het watergebied. Wel, morgen een dag mee op een nijbuien. Maar kon ze op tongen, maar kon ze op hagel terecht uit een droog zinnen. En de temperatuur is 16 of 17 graden. De wind die komt morgen uit het zuiden en het zuidwesten mee. En die is matig en krachtig. Kan nog altijd een partijen hut wezen in het watergebied. En dan zetten we terug naar de orendagen. Waasje een dag mee op een nijbuien, maar kon ze op tongen. Vooral in het kust- en watergebied. Temperatuur 16 of 17 graden. En die 16 graden steen ik van toonsje en van vrijheid. Kunnen ze een graadje hoger worden. Dus zinnen komt er wat meer bij. Wat minder buien. Maar droeg blijft het dan ik nog net. Nou ja, we moeten morgen weer even in het jestwaarsje.